Jos van Heertum, de eerste etappe. Je hebt meteen wat meegemaakt. Ja. Ik had als doelstelling om deze Dakar niet te vallen. En 40, 50 kilometer of zo. Het was eigenlijk redelijk vlak, maar de grond werd heel los. En ik stond niet genoeg achterover. Dus mijn voorwiel de grond in en ik over het stuur heen. Maar dat was 20, 30 km per uur, ging niet hard. Dus... Niks aan overgehouden? Nee, niks aan overgehouden. Het motortje ook niet. Dus, maar de doelstelling is niet gehaald. Dat ik niet zou vallen, dat heb ik niet gered. Maar het was een heerlijke dag. Het was heerlijk. Het was 80 kilometer en special 85. Maar het was leuk. Het was veel duinen. Alleen maar duinen en een mooie rivierbedding. En, heerlijk om erin te komen. Blij dat de kop eraf is. Blij dat de kop eraf is. Dat we gestart zijn. Ja, zeker.